En Roy Room maakt dit seizoen indruk als eerste keeper van Vitesse. Zo haalde hij al 7 keer een clean sheet in een eredivisiewedstrijd. En staat Room zelfs in de Europese top van keepers met succesvolle reddingen. In Arnhem loopt zijn huidige contract af. Maar afgelopen weekend zette hij zijn krabbel onder een nieuwe verbintenis die het tot 2018 in Arnhem houdt. Ik ben blij dat ik me langer verbonden heb aan deze club. En daar ben ik trots op. Heeft het lang geduurd, de gesprekken, de onderhandelingen, of viel het wel mee? Het viel eigenlijk op zich wel mee. Ik bedoel, we waren er allebei wel in te gaan om verder te gaan. Dus het was niet zo ingewikkeld. Maar uiteindelijk duurde het nog wel eventjes, maar ik was er al best wel snel uit. Ja, in eerste instantie gewoon omdat ik het hier gewoon naar mijn zin heb. En ik speel nu, dus dat is ook natuurlijk een keuze die je hebt dan gemaakt om door te gaan. En ik ben nog lang niet uitgeleerd en ik kan me gewoon niet verder ontwikkelen. En, ik geloof aan de plannen van de club, dus in dat opzicht was het voor mij eigenlijk een hele makkelijke keuze om hier te blijven. Ja, ik kan me ook voorstellen, het aantal spelers loopt de contracten vanaf, een aantal jongens staan in de belangstelling van andere clubs, dat je dan ook zoiets hebt van, hoe zal het volgend jaar uitzien dan? Ja, klopt natuurlijk, dat neem je ook wel mee. Maar uiteindelijk denk ik toch dat we volgend jaar ook wel gewoon een goed team op de been zullen zetten. Dus ik denk, daarin was ik al snel over uit dat ik gewoon wou blijven. Hij zou zelf schieten, natuurlijk doet hij al! Goeie redding hoor van Edo Euro. Reflex. 2015 is een mooi jaar voor jou, so far. Tessen, je basisplaats, je bent opgeroepen voor Curaçao. Hoe heb je het zelf beleefd? Ja, heel positief natuurlijk. En het heeft een mooie wending gemaakt. En uiteindelijk is het toch goed gekomen. En daar ben ik dan ook wel trots op dat ik altijd hard ben blijven werken. En dat het dan uiteindelijk op zijn plaats valt. Maar het seizoen is nog niet afgelopen. Dus voor mij is het gewoon een zaak om focus te houden. En ik was goed mogelijk eindelijk met Vitesse. En dan op naar volgend seizoen. Ja, hoe leeft dat nu, die derde plaats bij jullie? Wie is nog dichterbij gekomen na afgelopen weekend? Natuurlijk. Iedereen heeft die wedstrijd gezien. En we zijn wel dichterbij gekomen. Maar we kijken gewoon echt van wedstrijd naar wedstrijd. En de bedoeling is gewoon dat we elke wedstrijd gewoon alles geven. En dan zien we wel waar we eindigen. En als wij alles blijven winnen, dan maken we het zo moeilijk mogelijk. Dus dat is onze opdracht. Als je nou 1 redding moet pakken die je de afgelopen maanden hebt gemaakt, die het meest is bijgebleven of misschien die het meest cruciaal is geweest, welke is dat dan? Dan moet ik even goed nadenken. Ik denk toch tegen Ajax van El Ghazi. Een schot die ik uit de kruising, die ik op de kruising tikte. En zo'n belangrijke redding. En daardoor wonnen we ook wel die wedstrijd. Dus dat zijn wel voor een keeper wel fijne reddingen om die zo in de laatste minuut te maken. El Ghazi, de paal via Rome. Linssen. Bellassani, nu Linssen dan. Dan moet hij er toch een keer in. Weer niet. Ja. Ook best. Daar moet Van der Steek achteraan. En Rome glijdt uit. Maar kan toch herstellen. Eerst pech, dan mazzel. Rome. Of is het klasse?